On est face à une transition énergétique en fait, et sans Internet de l'énergie, la transition énergétique va être terriblement retardée. Donc on a besoin de cet Internet of Energy, on a besoin en fait de cette couche informatique intelligente qui fasse se greffer sur nos systèmes énergétiques pour accélérer la transition énergétique, pour valoriser en fait la flexibilité de toutes sortes de charges. Ja, ik denk heel deze problematiek is natuurlijk, en heel deze uitdaging van IO Energy valt perfect in de tijdsgeest. We moeten eigenlijk erkennen dat we rond het klimaatbeleid enorm veel meer moeten doen. En ICT kan daar een enorme contributie op geven. Ik denk dat we vandaag de dag op een bijzonder moment staan in de geschiedenis, waarbij de ICT heel betaalbaar is, heel accessible is, heel krachtig is geworden. En dat we antwoorden kunnen gaan bieden die misschien 10 jaar geleden niet konden gegeven worden. Het voorbije decennium is de residentiële elektriciteitsprijs gemiddeld in Europa met 33% toegenomen. Onder meer door de sterke groei van hernieuwbare energie zoals wind en solar. Nu, door de consument centraal te zetten, kunnen we ervoor zorgen dat die eindgebruiker een actieve, groene rol kan spelen in heel die renewable energy transition. Waarbij dat hij ook financieel gebaat is met het flexibel zijn van het systeem. Wel, we weten vandaag dat 40% van het wereldwijde energieverbruik komt van de gebouwen in feite. Wij als grootste aannemer in België willen duidelijk onze verantwoordelijkheid opnemen. En het concept of het project Internet of Energy geeft ons eigenlijk innovatieve tools om hier verder aan mee te werken. Vanzelfsprekend is het normaal dat die IO-energy-beweging wordt ingezet vanuit de energiesector, maar het is belangrijk om er ook partners bij te betrekken die ervaring hebben om alles naar de digitale wereld te gaan transformeren. Die ervaring hebben met platformen, die ervaringen hebben met B2B2C-relaties. Samenwerken tussen diverse sectoren is een absolute must, willen we het klimaatvraagstuk echt gaan oplossen. En daarboven België natuurlijk, het klimaat stopt niet aan de landsgrenzen van België. Maar we denken dat, zoals Basics het gewoon is, vanuit de sterke positie vanuit België, dingen internationaal gaan ontwikkelen. Dat we ook hier kunnen bijdragen om België als een kennisregio in dit domein te gaan ontwikkelen eigenlijk. Wat wij verwachten is dat we onderzoekers kunnen betrekken bij de uitdagingen die er momenteel zijn. Dus vooral ook multidisciplinaire aspecten rond artificial intelligence, blockchain, maar ook rond ethisch-sociale aspecten. En wij zouden heel graag hier multidisciplinaire onderzoeksprojecten aan ophangen, zodat jonge onderzoekers, jonge mensen meewerken aan oplossingen voor de toekomst. Du point de vue de la ville de Charleroi, l'intérêt, c'est de bien se connaître. Charleroi a l'ambition de devenir une ville intelligente, une ville qui adapte ses comportements en fonction de la rareté des ressources et du positionnement des acteurs économiques, citoyens et autres. C'est indispensable pour nous de bien connaître nos consommations énergétiques, celles de l'ensemble de notre environnement, pour pouvoir aujourd'hui et demain proposer des solutions les plus efficaces possibles pour l'ensemble de nos concitoyens. Dus we hopen door bottom-up samen te werken met industry leaders, dat we tegen eind dit jaar aantonen dat die oplossing waarde brengt naar alle stakeholders toe. Om dan begin 2020 eventuele regulatoire barrières aan te pakken en zo grootschalig uit te rollen.